De Bibeltekst voor dit programma is Filippa Kapital 1, vers 6 en 9. Ik leef ganz rein, dat zijn zo'n mensen vandaag, wat de hartje dan naar dit programma, wat dem Herrn Jezus hebben aangenomen, aber verken wonderen of ze dadelijk worden kunnen volbrengen wat hem ein. Viele Menschen haben die Aufforderung dort, wenn wir Jesus annehmen, als ons Heiland, dann von da an, mit wir schaffen und daunen, dort wir dort Heil nicht verlieren wollen. En dit vandaagse programma wordt predikerij wieder gaan aan de Filippa-brief, wo wir wollen zijn wat de Bibel zegt van, wann Gott nou Arbeit anfangt in ons leven. Ik lade je nu weer aan dit programma te horen om te zijn wat het meint in Christus zijn en waar we kunnen bestaan blijven wat am ein. Herr, ik dank je weer voor die woord en bid dat u dat mocht richtig zijn te alle te horen. Amen. Hier is met junt prediker Elmer Remmer. Nu vriend, dat vergeet moet zijn we nou een zeer wonderbare vers in dat eerste kapitel in dit Filippa-boek, de 6e vers. Ik zie me daarin zeggen dat die de goede arbeid in jullie aangevangt heeft, wordt dat voordig maken wat aan Jezus Christus zijn dag. De prediker die deze programma dat eerste in Engels even radio geeft, vertaalt we zijn vader te dood kwam en een aangelek als prediker in 14 jaar zo jong weer. Dat meende dat hij nu moest afheren met naar school gaan en arbeid vingen om helpen de familie te verzorgen. Hij had arbeid gevangen en een grote geschäft dat zaken aan sturen verkafte, die mensen die zaken dan verkafte. Hij had wel 2 jaren naar school gaan, besonders naar college. Daar weer een man was die een zin had die een zoep knust weer, en niet naar school gaan wil. De man had dan een interesse genomen aan prediker en had aangeholpen zodat hij naar school gaan kon. McGee had de dag nog moest wat arbeid zoeken, zodat hij alles betalen kon. En ook nog zijn familie methelpen. En ieder jaar dacht hij zo dat het zijn laatste jaar would zijn aan de school. Hij had dan zo gedacht dat God hem niemals would methelpen, maar hem eng. Hij zei hij had maar weinig geloof gehad. En dan, als hij bij zijn laatste jaar gekomen weer de grote zware tijd in land gekomen in 1928 en 29. Hij had niet kon arbeid vingen, hij had geen geld. Als dat schooljaar even weer en hij derg weer met college, had hij wel nog hekere leeranstalt Bibelschool als prediker uitleren. Maar daar weer geen weg hoe hij dat doen kon. Hij weer ganz verlegen geweest, had niet gewist wat hij doen zou. Dan had het phone gerongen een dag. Hij had geantwoord, en daar weer een oude tante geweest. Daar weer 2 zusters geweest die toop woonden. Ihre mannen waren gestorven, en die hadden een nadeel geld en habgoed gehad. Die willen haar dat hij aankomen zou. Hij weer daarheen gedaan, die hadden aan een nen gekracht. Een van hen had aan een stoot een kwaart gegeven, en had aan gezegd, ze wil aan dat geven om aangedenk aan ihr man, zodat hij weer naar school gaan kon. De andere zuster had aan dan ook een kwaart gegeven, en ieder een van die kwaarten had $250. Nu had hij $500. Dat weer in de zware tijd zeer veel geld, vriend. Hij had ook een zenderschool aangereicht, während hij in college weer. En die hadden een ovenkast voor hem gehad, als hij nu verloten wordt. En die hadden hem ook nog $100 gegeven. Nu had hij $600 om naar Bibelschool gaan. Op dat ovenkast had een die daar reden deed, des vers en Filippa 1:6 gegeven. Ik zie me daarin zeggen dat die een goede arbeid in jullie aangevangt heeft, wordt dat voordig maken wat aan Jezus Christus zijn dag. Hij zei dat we zijn levensvers was zo lang als hij leefde. En jo, dat is een wonderschöne vers. Ik moet zeggen, mij gefällt hem ook zeer. Nu wil we den dan een beetje bechecken. Hij zegt hier, hij wordt dat voordig maken. Aber verdem redt hij daarvan dat hij zich zeer zeker is, hij wist van wat hij redt. Hij zegt dat die de arbeid aangevangt heeft, wordt dat voordig maken. Nu, wanneer hij hier zegt dat hij dat voordig maken wordt, meent hij dat God dat derch vieren wordt einddoend wat komen mag. Hij wordt voordig maken,
wat hij aangevangt heeft. Maar aan Jezus Christus zijn dag, en we leven nu in deze tijd niet aan dem Herr zijn dag. We leven ook niet in den oud-testamentliche dag. We leven niet in den dag van dat 1000 jaar rijk nu. En we leven ook niet in den dag van de eeuwigheid. We leven nu in Jezus Christus zijn dag. En die dag wordt toen aankomen wanneer Jezus Christus voor zijn gemeente komen wordt en de entrekking. Wanneer hij komt al zijn dingen uit deze wereld eruit te nemen en naar zichzelf te nemen. En de Heilige Geest heeft in jeder Christ verzegeld, die in mij, bad aan den radingsdag. De apostel Paulus schreef aan de Efeze, in dat 4e kapitel, den 30ste vers, beleidigt dem Heilige Geest niet, durch wem je verzegeld zijn voor den radingsdag. En wat dan, kannst du die ganz op dem Herr verlaten, dat hij voor dich maken wordt, wat immer hij voor die heeft, vriend. Hij wordt die en mij derhelpen, dat is wonderbaar. Nu, mijn vriend, laat me u wat vragen. Is dit dan ook praktisch voor die en voor mij? Hoor je nu wat ik zei? Ik weet je niet tot wem ik nu red, en ik weet ook niet in wat van het toeval du moest zinnen. Aber mij is zo, ik kan dit zeggen en dat woord, de waarheid zinnen. God heeft die, bij deze moment gebracht, niet zo? En jeder ene. En ik geloof dat je alle worden zeggen, oh jo, zeker. God heeft dit wat hier gebracht. Ik geloof en jeder ene kan zeggen, God zie je dankt. Hij heeft mij wat hier gebracht. Du kannst terugchecken over dein leven zo wiet, en du kannst zien, hoe hij die en zijn genood en zijn erbarmen gehouden heeft. Waarom is die nu dan manchmal met eenmaal zo dat hij die verloten wordt? Waarom deed je die zo gremen over den morgense dag? Oh, ik weet dat manchmal zijn die tijden zeer donker. Ik kan me nog goed bezinnen hoe ik me tot tijden veel als ik in de Bibel zo weer. Maar vriend, ik zie hier, en ik check terug, en ik moet me wonderen hoe zeer gnedig mijn Heer is geweest, toen mij, durch deze veel jaren. Me jinkt dat volk niet zien, wil ik me greem. Manchmal wonderde ik, of de Heer me verloten had, oder wordt. Kan ik hier wat persoonlijkheid vertalen? Bij mij weer dat niet zoveel ne zacht, dat mij zo weer dat de Heer dat niet doen kan. Bij mij weer dat ne vraag of hij dat voor mij doen wordt. Mij weer zo ik weer maar zo'n armet bijspel van een mens, dat de Heer vielleicht zo dacht dat het zich niet betoelt, irgendwat voor mij te doen. Ik weer dat niet weet, dat hij zich bemegen zal, wat voor mij te doen. Wat ik een dag in de Bibel las, dat de Heer niet de persoon aanzien deed. Bij hem werden alle mensen gelukkig veel weet. Hij had den alle gelukkig lijf. En ik weer een mens, wanneer ik vielleicht ook niet een goed beeld weer van mensheid, dacht ik weer een mens. En dan dacht ik daaraan dat God zijn woord tot mensen gegeven weer. Nou, wanneer dat zo weer en dat weer, dan had ik krijgt zoveel aandeel aan God zijn woord als de hoogbereemdste mens in de wereld. O halleluja. O, hoe volken leven we als christen zo als de wereldmensen. Manchmal traf ik christen die zo leven als wanneer dat geen God is. Als ik naar Bibel zal gaan wil ik hierin met mijn predje nobere daarvan, maar als ik aan de wijn vroeg, zei hij dat hij niet kon met mij vertalen dan, groot wie als een van zijn koorrijven weer ploot. Ik ging plus weg, en ik reed ook niet meer daarvan te aan. We bleven even goede vriend anders. Maar de Heer heeft Emma tijd gehad voor mij, vriend Emma. Hij heeft mij daar gezien, wat nu, en dat zijn nu al bij 85 jaar. God zij dank, vriend. En weest, hij deed dat nu ook nog. Ik nobbed met hem vandaag 's morgens, en hij geeft mij zijn vrede en mijn hart, en deed mij troosten met zijn versprekingen. Jo, ik zie in zijn hang. Hij wordt mij beschützen, zoals dat am beste is voor mij. En zoals ik al vorken gezegd heb, wat immer de Heer deed en ans leven deed hij, met de eeuwigheid im zin.
Alle Christen ervaren te ene tijd of een andere wat slechtet in leven. En je hebt veel krankheid. Als ik ongeveer 40 jaar predje en tjorke wie je was, wie mijn gezondheid schijnt ze meer verbrukt. Ik kon meest niets meer doen. Ik had zoveel weder dat wanneer ik 's morgens probeerde op te stonen, ik me meest niet reren kon. Maar zoals een vriend zei, dan neemt de Heer en deed me aan zijn oren zijn naam nemen en zei te mij, ik word die dergvieren, han ik angst. Dat is nu al meest 20 jaar zet dan en mijn gezondheid is ziemlich goed. Goed genoeg dat ik deze arbeid doen kan. God zij je dankt. Jo, hij had versproken dat hij ons dergvieren wordt, maar den dag, wanneer hij aan de entrekking komt. En nou hij ook. Oh, dat meent niet dat du oder ik niet gestorven worden verdien. Aber, zijn dingen wordt hij bewahren, bet aan dem Herr Jezus zijn dag. Dat is een wonderbare waarheid. Niet zo. Ik had dus versproken in het donkerste tijd immer waarde ervaren, wanneer de storm buiten toobt, ook aan mijn hart. In dem Herzen blüht ein Licht, das leuchtet immer. Es ist Jesus, aus das Dunkel dieser Welt vermag auch nimmer, und zu löschen dieses Licht in meinem Herz. Es ist Jesus, leuchten wird er durch die Ewigkeiten fort. Wenn die Sonne und der Mond schon längst erloschen, bleibt geschickt mein Licht in jenem Lande dort. Wenn der Lebenstag naht, kennt er die Sorgen. Es ist Jesus, und er seinem starken Arm bin ich geborgen, bis der ewige Tag in seinem Reich anbricht. Es ist Jesus, leuchten wird er durch die Ewigkeiten fort. Wenn die Sonne und der Mond schon längst erloschen, bleibt der Schutz mein Licht in jenem Lande dort. In dem dunklen Tal des Todes er begleitet, es ist Jesus, Hand in Hand mein treuer Herr mich geleitet, auch in dunkler Nacht ist mir der Heiland nah. Es ist Jesus, leuchten wird er durch die Ewigkeiten fort. Wenn die Sonne und der Mond schon längst erloschen, bleibt der Schutz mein Licht in jenem Lande dort. Nu wil ik even wiedervoeren. Dat is ganz recht voor mij, zo van jullie te denken, wils ik jullie in mijn hart heb, zentemal je aandeel ha je hart aan mijn genood, en dood of ik entschede zie, en strijden dood dat evangelium te besteden. Paulus zegt hier dat het ganz recht is dat hij zo denkt als hij deed. En zei ook wel dat hij zegt dat hij zo denkt van aan Allah, niet bloos een paar uiterwählte oder eine groep oder een andere groep.
leven van aan alle. Hij heeft aan alle en zijn hoort. Dit moet zijn een zeer bijzondere gemeente was. Veel jaren later schreef de apostel Johannes naar de Efeze gemeente zoals Jezus aan dat verziet, en zei toe aan dat wanneer ze ook nog een goede gemeente waren, doch weer daar een grote gevaar, wil ze hadden er eerste leven verloten, er leven van dem Herr Jezus, en dat ze bussen doen zullen, zoals wordt hij Jezus komen en nemen er zeichnis weg van aan. En zij wat de apostel Paulus nu zegt, wil zich junt en mijn hart hebben. Is dat niet een wunderschöne stad, onze vriend te hebben? Dat is ganz recht voor mij zo'n van junt te denken, wil zich junt en mijn hart hebben. En dan zegt hij dat deze Filippa een aandeel houden met hem en dat evangelium. Ik reed een stuk terug daarvan dat woord koinonia eenmaal gebruikt wordt in het Nieuwe Testament. Dat is een Griechisch woord. Dat is hier ook worden gebruikt. Maar met een kleine poort van een woord vooraf, en dat meent dat hier nu niet bloos gemeenschap is, maar dat is alles taub gewikkeld en eend. Dat heet met de apostel Paulus. Anders gezegd, wanneer hij hier van een aandeel hebben redt, dan zegt hij dat ze alle taub verbonden zijn en dat evangelium te verspreiden. Dat is een beetje zo als de vrouw Abigail tot doof zei, als hij dem Nabal wil aanbrengen en zij hem daarvan afweerd, en toen hem zei dat hij doof met dem Herr God taub verbonden weer en eend, en dem Herr zijn zaag. Paulus zegt hier dat hij in de Filippa Christen weer alle taub verbonden en eend met dat evangelium. Maar zo, dat is een wunderschöne verwantschap. Niet zo. Paulus zei hier ook dat hij de Filippa en zijn hart had. Wat meent hij eigenlijk daarmee? We denken en reden manchmal zo als we aan onze gevoelens en aan kap zijn, of aan ons denken. Maar bij mij is zo dat, zoals hier ook geschreven is, dat onze gevoelens meer en ons hart zijn, en sogar in ons boek. Ik wil hier wat persoonlijkheid inleiden. En deze arbeid die ik nu doe, deze derde Bibelprogramma, ik wil het niet doen kennen, wanneer het niet weer voor een deel mensen, die een poort zijn van deze arbeid. Want door niet poortner wäre, zonder die voor ons beden en die ons ondersteunen met dat weltliche dat ons veelt, geld en zo wieder, ohne ik dit niet wilde doen kennen. Dat wordt onmogelijk zijn. En zoals Paulus diepe gevoelens had aan zijn hart voor de Filippa, zo veel ik even junt, die je van mij beden doen en mij ondersteunen doen. Ik dank God voor junt, vriend. Dat is zo'n bijzondere genoot van God, dat ik hier iedere dag zetten kan en dit even zaten, en zoals dit even mijn radio geven, en ik probeer dat alles te doen, voor God zijn eer. En ja, dat is bloos door God zijn genoot, die mij nog een klare zijn gegeven heeft, en je, die je een poort ha aan deze arbeid, derch gebed en ondersteunen, ha dan ook een poort aan dem Herr zijn genoot. Ik vraag mij zo toe aan jeder einem van junt. Bitte houd aan en je bed, wens wat den dag wanneer de Herr mijn huis wordt nemen. Dat is interessant, dat dit eindelijk een tweeërlei denk is. Door is dat taub arbeiden met je bed en geld, deze arbeid te doen, maar door is dan ook de geestelijke gemeenschap, die we aan dem Herr hebben. Want ik veel van jullie niemals getroffen aan, vielleicht ook niemals treffen voor. Dat is je ook merkelijk, dat ik al im Himmel wil zijn, wanneer je dit hieren. Wer weet. Dan bet dat de Herr zijn woord zegenen wordt, dat sogar na mijn tijd hier in deze wereld, deze programma nog worden mensen omherbrengen. We leven in een wunderschöne tijd, vriend. Maar zoals ik gezegd heb, ik bid en ik hoop je doen ook daarvoor bidden, dat de Herr mij wordt lang genoeg hier laten, zodat ik deze arbeid voordig maken kan. Jo, dit is alles zijde gemeenschap. En dan zegt hij hier in den 8e vers, en spreekt je dat eerste kapitel, dan God es mij zei dat ik een diepet verlangen naar junt ha, een verlangen zoals Jezus Christus zelfs. We ha eigenlijk niet een godet woord
voor wat de apostel Paulus hier zegt, dat heet en plotisch. Wanneer we ganz krijgt die weerdbrukken worden zoals Paulus dat schrift, dan wordt we dat ongeveer zoals dit moeten even zaten. Dan God es min zei, wo ik mij no junt alle bang, en Christus Jezus zien dorm. En we worden zeggen dat hier zich niet geschickt, en je zal dat niet zo lezen. Maar wanneer we dat worden wel even zaten, zoals mij dat is wat Paulus hier zeggen wil, wordt dat ongeveer zoals dit zijn. Dan God es min zei, hoe zei ik mij no junt bang, en Christus Jezus zien diepste gevoelen. Zie nu dat het zegt dat en Christus Jezus zijn diepste gevoelen is. Maar zo hij zegt hier, dat Jezus Christus zeer diepe gevoelen heeft voor ons Christen. Nou ja, wie weet dat hij niet zeer diepe leven heeft voor ons. Zijn leven is zo diep voor ons dat we daar eigenlijk niet kennen een goede begrip van krijgen. Hast du mal een dieper verlangen gehad, no wem, zo diep dat het een boek meest wee deed? Dat is wat dit is. En mij is zo dat Paulus zegt, dat zijn leven voor de Filippa, en zijn verlangen no aan, is zo geweest als Jezus zijn gevoelen voor aan weer. Tja wie dit in vallen verstaan? Nee, ik leef niet dat we kennen. Buiten wanneer we dat zelfs ervaren. Dan denk ik aan een geschichte van een predikvriend, die in Filippa ongerecht had op een Bibelstudium, en had van dit gereed, en had gezegd dat de apostel Paulus diepe gedanken had over de Filippa. En dat daar weer nog her naar aangekomen, en had te aan gezegd dat eindelijk passiert zeer weinig in een mens zijn kop, dat meeste passiert in een mens zijn innerlijkste, eindelijk in de dorm am jegend. Interessant, moet ik zeggen. Die had gezegd dat, wel weer mal zeggen dat du bij een hete oven steest, en die hand strijkt uit, nu naar den oven, en die vinger schiet den hete oven aan. Die hand schickt dan norecht naar den bregen, en zeer hastig wordt daar dan norecht geschikt naar die hand, en die hand trekt zich dan zeer hastig terug. En du zegt dan wat? Ik deed dat onder dat ik daaraan dacht, zeg maar. Nu, wanneer du dat niet alles versteest, hoe dat schaft, dan dream die niet door even. Ik verstoor dat ook niet alles. Maar ik weet zoveel, dat een zeer diepe gevoelen kan ha, en die zijn niet im kop, die zijn veel dieper en een mens zijn scherper. Manchmal zo dat het wee deed, maar niet im kop, meestens in het dorm, am jegend. Ik lief du versteest wat ik zei. Ik zie in je woorden, dat manchmal voor we zo met onze voeten, we voren overdenken niet aan wat we doen. Oder wel we ook eenmaal zeggen, hoeveel du die, als du dat eerste maal dat merken zag, die nog her die vrouw wordt? Wie dat in den kop? Eindelijk niet. Zoals een zeeledokter dat zegt, en den boek is wo du leven des in den omgang hast, en wo dat is wat du werkelijk bist. Dat is interessant. En zo deed Paulus zijn diepe gevoelen hier erwähnen. Zoals Jezus Christus zijn diepe gevoelen voor de Filippa Christen. Wanneer du in een gebied bent, waar dan met eenmaal een vier is, en waar vier bloed zeer luid, dan denkst du niet, du vangst bloos aan naar een stad te zoeken, waar du uit dat gebied kanst eruit komen. Nu komen we bij de 9e vers. Mijn gebed is dat je een leven mag toenemen en erkennis en inzicht. Dat zal eindelijk gelezen worden dat je een leven mag toenemen en erkennis en je recht. En dat woord je recht heeft de idee van inzicht. Dat heet inzicht en wat van de mensen een met te doen heeft, derch jeder dag. Er zijn immer zo'n mensen die een willen uitlopen. En die verstaan ganz krijg hoe ze dat aangaan moeten. We zullen wijs zijn en wem we uithelpen en leven. Wanneer hij hier redt van leven, dan is dat eindelijk niet zo'n leven dat bloos een fijne gevoel is innerlijk. Dit is een leven die zich uitwijzen deed, en dem dat we andere mensen uithelpen, denen dat nedig veelt. Of dat moet toespreken is, of met natuurlijk het methelpen.
Er zijn immers zo'n die zeggen dat de Bibel zegt dat we onze vrienden zullen lief hebben, en dat is ook zo. Maar wat meent dat? Eerstens meent dat we den dat evangelium aanbidden doen. Maar zoals ik zei, onze leven zal met goede aanzicht gedaan worden. We zullen aan den lief hebben die God zijn kinderen zijn, en voor den bidden, en den methelpen, en Gottes het leven te vieren. Nou, dat is beter niet ramranen, en te allem zeggen, den du trust, ik zie die goed. Er zijn Amazonen die de gelegenheid worden waarnemen, en die uitlopen en van die geld nemen. Had Jezus allem lief? Nou denkt hij dit nou, hij zei tot de Farizeeën, en schriftgeleerden dat zij van ervoorde de duivel waren. Hij zei dat te aan direct. Hij had allerhand vernomens van aan, en dat hield zich zeer graf. Wie zullen mensen lief hebben met en zegt. Ik leef du weet wat dat meent. Wie moeten voorzichtig zijn, wem wie onze leven bewijzen. Maar ja, dat nächste Mal gaat het zeggen, mijn vriend. Jesus weet versprach ik zie, dat zegt hij aan zichzelf, en je weet zendt hij nu die, heeft hij af van die aan best. Hij had God niet veert, hij dat geen schuld. Jezus starb und litt für mich, met mij van Sünden frei.